leukste dingen. Dan rijden ik nog een. Ik woon 2 keer de boom. En klom boer in de koe. Een dag bekost de spinnen. Die kat vloog af en toe. Ik kom weer terug nog aan, die 2 dagen achter hem. Ik kwaak maar aan, nog eens alaaf. En wij weer alles uit.